En dan gaan we naar Gabriela Obispa. Ze heeft een boek geschreven en dat boek gaat over AI. Nou, dat is interessant, want wat is AI precies? We horen er heel veel over en we vroegen aan Gabriela Obispa wat precies door haar als AI wordt beschouwd. Het boek heet Niet onze AI, voorbij de belofte van Big Tech. Ze heeft het geschreven samen met Laurens Vreekamp. En Gabriela Obispa, geboren op Curaçao, getogen op Curaçao, woonachtig in Nederland. Die is technologie-jurist en ze is werkzaam als projectleider AI, ethiek en rechten bij de politie in Nederland. Aan haar dus de vraag, de eerste vraag van dit interview, wat is AI precies? AI is wel een containerbegrip. En ik begin gelijk met de opmerking dat AI meer is dan ChatGPT. Want veel mensen kennen we allemaal. Hè? Ja, dat kennen we allemaal. Maar het is belangrijk om die verschillen te kennen. En AI is eigenlijk heel simpel. Het maakt voorspellingen op basis van wiskunde en statistiek. En het heeft eigenlijk het doel om menselijke intelligentie na te bootsen. Dus een stukje van het zelfvermogen om te leren. En waarom ik het verschil benoem van het is meer dan ChatGPT, is omdat je hebt ook gezichtsherkenning, je hebt beeldherkenning, je hebt verschillende AI-toepassingen en elk heeft zijn voordeel en nadeel. Dus als we over AI praten in zijn algemeen, moeten we wel wat nauwkeuriger praten over welke we het hebben. Als we het hebben over ChatGPT, hebben we het over een taalmodel. Ja. Als we het hebben over gezichtsherkenning bij de airport, is het beeldherkenningstechnologie AI. En ik denk het meest simpele om uit te leggen is bijvoorbeeld bij Netflix. Als je Netflix kijkt, dan zie je natuurlijk meest passende films bij jou. Dat is de algoritme achter, dus een AI-systeem. Die dan voorspellingen doet op basis van wat jij eerder hebt leuk gevonden of hebt gekeken. Dus op basis daarvan leert het systeem, Oscar houdt van actiefilms, dus nu laat ik jou 10 actiefilms zien. Ja. Dus hij heeft een lerend vermogen eigenlijk. Ja. En daarom moet je Netflix-abonnement niet delen met je kinderen, want dan krijg je opeens hele andere films te zien. Dat heb ik zelf meegemaakt. Klopt. Maar je hebt nu een boek geschreven, samen met Laurens Vreekamp. Dat legt ook meer uit wat AI precies is? Ja, we hebben het wel benaderd vanuit een sociaal-maatschappelijk perspectief en iets minder over de techniek, omdat vaak het gesprek over de technologie gaat. Wat we wel zeggen is, het is belangrijk om wel te benoemen om wat voor type AI we het over hebben. Als je gewoon AI schreeuwt, dan kan het, kan het van alles zijn, kunnen de risico's heel groot zijn. Maar als je heel nauwkeurig gaat kijken naar AI, we hebben nu te maken met ChatGPT, wat veel mensen denk ik ook nu gebruiken, dan heb je te maken met een taalmodel bijvoorbeeld. En een taalmodel is heel anders dan een waarheidsmodel en mensen vergissen zich heel vaak daarin. Dus in het boek hebben we gezegd, we moeten nauwkeurig gaan praten ook over AI. Goed zo. Welke type AI hebben we nou eigenlijk over? Ja. En hoe zijn de reacties tot nu toe op het boek? Nou, in Nederland heel positief. We hadden op 18 november onze boeklancering. Dus samen met Laurens Vreekamp in de Felix Meritz. Dat is een Amsterdam centrum. Daar kwamen 200 mensen. Mooi. Dit was een hele mooie boekpresentatie waarbij verschillende type mensen ook op afkwamen. Dus normaal is het gesprek over innerlijk heel eenzijdig van één groep mensen. Maar de reacties dus waren vanuit de Volkskrant, correspondent, dat ze blij waren dat er eigenlijk een andere perspectieven worden toegevoegd aan het AI-debat. Goed zo. Ja. Je bent Curaçao, je bent geboren, opgegroeid op Curaçao. We doen het interviews in het Nederlands voor Extra Journaal. Maar wat zie je nou voor verschil tussen omgaan met de AI in Nederland en hier op Curaçao? Ik denk dat in Nederland zijn we natuurlijk al wat verder in de ontwikkeling op het gebied van AI. En ik ken Curaçao niet op alle vlakken, dus ik weet niet, misschien hebben we al heel veel AI-toepassingen ergens. Maar ik denk dat Nederland daar heel veel al mee gedaan heeft, maar ook wel heel veel uitdagingen heeft gekend. Denk aan Duo, toeslagenaffaire. Ik denk dat Curaçao juist op het begin staat van digitalisering en AI. Dus ik vind dat wel voor mij nu het grootste verschil, dat Nederland voor ons heel veel ervaringen heeft waar we van kunnen leren. Heel veel onderzoek, heel veel fouten ook gemaakt op het gebied van AI. En dat Curaçao een beetje meer aan de voorkant staat van wat willen we eigenlijk met AI? En hoe past het binnen onze eigen context? Ik vind dat we weg moeten blijven van hoe Nederland het doet. Het is zeker leerzaam, maar onze context is heel anders. Ja. En dat vraagt ander AI. Je noemde net bijvoorbeeld portretherkenning. Dus dat is mensen, de gezichtsherkenning. Dat is iets heel simpels en lijkt, het is natuurlijk niet simpel hoe het werkt, maar het is begrijpelijk voor heel veel mensen. Ja. Wat zijn er andere voor duidelijk begrijpelijke voorbeelden waarvan mensen denken van, daarmee heeft AI invloed op mijn leven?
Nou, dus zo ChatGPT, je algoritme op Instagram en Facebook. Soms denk je van, er is natuurlijk heel veel desinformatie online. En soms kom je terecht in een algoritme, een soort van bubbel. Dus je denkt de hele tijd van, oh, ik denk zo. En al die filmpjes bevestigen mijn denkwijze. Continu van, ja, ik hou van paarden. Dus nu zie ik alleen maar paarden voorbij komen. Dus het is ook daar zie je ook dat algoritme. Soms denk je van, hé, hoe weet hij dat ik het zo... Hoe weet hij dat ik van paarden hou? Maar hij weet hoe jij hebt... Hij kent je gedrag, zeg maar, in de zin van wat je hebt geliked, waar je vaak naar hebt gekeken. Dus op die manier leert hij van jouw gedrag. En dan weet hij de volgende keer van, oh ja, Oscar of Gabriella, die houden van paarden, dus ik laat meer paardenfilmpjes zien. Maar het risico daarvan dat je in een soort van bubbel terechtkomt, waardoor je denkt dat... Iedereen van